Druk, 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 ja. Druk, druk, wat, druk, ja. Druk, druk, druk. Ja, trip no one, je blik zijn fiets en niks lief vandaag in zijn jas niet blik. Ze zijn jouw body, in pad sorry, brand zo'n kerry, is body. Het niet twijfel om te doen, niks aan je stap je mijn schoen. Wanneer jouw blik, ja, pit en ook zeker, kan zij die beat en is zelf die trek. Wanneer niet huis, maar kan ook kaken, ik niet goed bijs. Ik is aan niet en niet voor huis, kom maar naar bij beest, laat ik go bijs. Kom maar in een paar jaar is peace, hou je mond, ze hebben zo'n sick bees. Ik zoek je team tong op, bro, like ik kan zijn niet, ik maak jou ballen aan je goed, moet die laat ik je bees. Oké, die zijn nou op deze trip. Trip ik over nip. Ik zei young, zei die bies van een kruid van ten dit is ik. Ik is lieve dag, elke dag nieuwe kracht en ik doe nieuwe wacht. Ik zie vandaag een gasten, vandaag ja, ik zijn best en kan ze weet ik zo zo blessed dat zij moet dan op een jongen. Ze zijn ook een lonen en laat zij gedankt dat zij ze oud. Sta nou study, na je dolly, kijk ik kom naar je zo dolly. Hou me dood niet meer niet blolly, zij wou dat zij wil niet, zij normaal. Not so silly, hou me nuts. En jouw hand is zij bully, maar de wou. Word ik op no soesa bouw. Ik kan easy fucking beast, ik kom no soesa in de mouw. Zij ze poesen, zij ze naaier op die dag, no soesie waaier. Ik is weg, ik ga no higher, op jou op, zij as a. Nee, bully vloekie moet die, zij kan mij niet zien, niet amper soes. Zie van de land, ze moekie, zo moet die laat ik kom mee, ik kan. Als niet hij zo hoekie, bat die hij is lekker no rond, ik kan. Maken no sit kick, wie is op die grond, als je hond. Moet die rippie aan je maas kont. Ik heb kom een triple 7 amper shit zijn doen. Als het double 7 niet triple, dat zijn de motie graag aan Napoli. Ik is aan die, ik is niet sampoli. Ik ben in die game, niet die is monopoly. Ik zit bij die pad, dat zo bij die. Gooi aan de blok op zijn kop. Als ik rap of als ik trap. Kijk, je moet die laat ik snap. Ik is een kallet, wat ik ja kan niet je trap. Of een nek, of een cap. Kijk, je nog maar naar de cap. Dat is een young, zei die broer, zij niet weet wie is ik. Ik kan rap, ik kan trap, ik kan flow, ik kan brag.